De opdracht van Snits wie dreig. Zelfs 4 sets winnen en heeguit 1 set verliezen. Alleen nog dank hoe de treien in een uitnederlaagje in Eurospet goed maken worden. Maar binnen 50 minuten hier de gasten uit Vrooms hoop al 2 sets te pakken en leidt Snits eruit. Nee, het is over. Het mag niet zo zijn inderdaad. Ik denk dat Eurospet de eerste sets ook wel heel goed speelde. Wij daar in de eerste set goed tegenstand, of eigenlijk ook wel goed speelden. Niet goed tegenstand boden, maar eigenlijk ook wel goed speelden. Alleen ja, op de momenten dat je echt het punt moest maken, lieten we het 1 voor 1 afweten. Ik weet net precies wat er misging. Maar ja, je liet het wel zelf lissen in die eerste set. En als je de eerste set onder het pakken, ja, dan wordt het vervolgens natuurlijk heel moeilijk. Nee, 24-27 in de eerste set moest Snits daarna 3 sets op 3 winnen. Om vervolgens via een allesbeslissende golden set toch nog de finale te hellen. Maar dat slag het bij lange nij net. De tweede set wordt mij 24-25 verlen en de bekerhouder is definitief onttronen. Ik denk dat er wat beleving miste en wat echt die power van, ja, er miste wat. En wat dat precies is, ik weet het net. Heel soort eigen foutjes, zij zetten nu zo goed onder druk. Maar er miste wat. De grote vorm ontbreekt op dit stuit bij de ploeg van Petra Groenland. Wat oorbloot is de competitie. Daarin hadden Snitsers zo'n 1 oefening genoeg voor het tweede plak. We hebben 4 punten voorsprong, dus het is allemaal in eigen hand. We spelen thuis. Alleen ook daarvoor geldt, we moeten werken naar de kampioenspool toe. En daarin moet iedereen zijn minuten weer krijgen. En we gaan zeker voor de winst coachen, want tweede wil ik wel worden. Ik denk dat we nou gewoon oerschakelen moeten inderdaad op de competitie weer. Dit is klaar, ik heb er niks meer aan. Nou inderdaad zien dat we de tweede plak behouden kunnen.